Nou, ik ben Elfie, ik ben 23 jaar, ik kom uit Maastricht en ik ben echt een muziekfreak. Nou, mijn favoriete genre is natuurlijk muziek binnen het theater en in het specifiek jazz. Maar ik vind dat bijvoorbeeld funk, soul, latin, hip-hop en een klein beetje R&B misschien zelfs ook wel hierbij horen. Dus ja, daar ga ik me natuurlijk hard voor maken. Nou, ik ben in aanraking gekomen met ambassadeurschap nadat ik onderdeel ben geweest van een panel voor Jazz Out om het festival wat meer op de kaart te zetten voor jongeren en wat meer jongeren naar het theater te krijgen. En toen zag ik een oproep voor het ambassadeurschap en toen dacht ik, nou dat is wel iets moois om daarna te gaan doen. Dus zo ben ik dan mee in aanraking gekomen. Ik vind het vooral belangrijk dat er meer jongeren de weg naar het theater vinden en ook vooral ja, is een beetje buiten hun comfortzone durven te gaan en eens een leuk jazzy of concert gaan bezoeken. Dus niet alleen het bekende, maar ook eens iets anders.